Wat daar, in daar, dat goede mee gewoon en doe maar. Maar van daar ook maar een doe maar jiska en maar bij in juni. Agus was geen doe maar een goede waan in juli. Right. Agus we werd de toesje kool als we dat je in verren in daar. Maar is dat we dat toesje in dosis in daar, skels en alles, cultuur en alles. Hier en zo ja, wie zit daar? Is wat het al kool als we het en toen je weer in schach nou toen je tjeetje doet maar het voeden. Is dat wat voeden goed daar? Voeden vaak. Was maar als keulige gerne wou stuur eerst was je het al mee naar Selenie. Ik gerne dus wat we koetje kan doen dat je kan groken mee. Wie zit ja de vakkelen wachten en dus daarmee spelen dus we gaat kan chili al een dream wel is het er noorden maar is we gaat zingen. Just dat goed, dat was geen koetje kan hele cheings we got pasje gaan open dan doe je dan